Belangrijkste regels als je thuis komt of als je zware inspanning hebt geleverd. Eerst hydrateren, dan koolhydraten en dan pas eiwitten. Dat is een soort van de prioriteitenvolgorde die je aan moet houden. Natuurlijk kan hydrateren met een koolhydratendrank of waar ook al wat eiwitten in zit. Dus dat je een combinatie maakt van alle drie. Dat is heel goed mogelijk. Maar prioriteit 1 voor je lichaam is zorgen dat je vochtvoorraad weer op peil komt. Dan eigenlijk koolhydratvoorraden en tot slotte pas eiwitten.